Kijkers, Kleurnet en Emiel ontvangt. En vandaag ontvangt Emiel mevrouw Sonja Paal. Dit is mijn derde uitzending via Kleurnet. Goedendag, kijkers. Ik zal u mijn gast voorstellen. En dan zal ik vandaag graag met haar een paar dingen bespreken. De persoon van Sonja Paal. Wie is Sonja Paal? Wat doet Sonja Paal? En dan natuurlijk maatschappelijk gaan wij over algemene dingen praten. De politiek en alles wat te maken heeft met onze multiculturele samenleving. Sonja, welkom. Dag Emil. Welkom in mijn programma. Dankjewel. Ik vind het hartstikke leuk om jou in mijn programma te hebben. En ik heb het al gezegd tegen de kijkers. Wie is Sonja Paal? Wie is Sonja Paal? Nou, Sonja Paal is geboren Sonja Magdeld Grampon. Nou, geboren Thomas, erkend Grampon. Mijn moeder is Thomas en mijn vader is Grampon. En de naam Paal komt dat ze getrouwd is met de heer Harold Paal. Ja. En Sonja is geboren. Moet ik dat ook... Nou, vertel maar. Ik bedoel, je bent... het is jouw... ik heb jou in het programma en jij mag alles vertellen van jou, dat de kijkers jou gaat leren kennen. Degene die jou niet reeds kennen. Nou, ik ben geboren in Land van Dijk, dus Frimangrong, Loorstraat. Ik ben daar opgegroeid met mijn moeder, mijn broer en mijn zus. Daarna ben ik als babytje, kleinkindje, naar Mongo verhuisd met mijn moeder. Omdat ze bij de Suralco werkte. En de familie waren al daar, mijn opa's, mijn tantes en oom. En ik ben daar naar school geweest, de lagere school. Dus mijn jeugd tot mijn 12e jaar heb ik doorgebracht op Mongo. Later ben ik weer verhuisd naar Paramaribo, omdat ik daar naar het voortgezet onderwijs, Mulo school, zou gaan. En ik ben weer in Land van Dijk bij mijn peet gaan blijven. Dat is mevrouw Sijp. Ja, en dus ben je dan in Mongo voor je Mongonees? Of zeg je bent Van Dijk nou, iemand? Beide een beetje, maar voor me meer Mongonees. Meer Mongonees. Ja. En Mongo, vertel even iets over Mongo. Wat is Mongo voor de kijkers die niet weten wat Mongo is? Misschien kan jij dan even aan de kijkers uitleggen van wat is Mongo? Mongo is een districtje in Marowijnen. Het is een plage waar men bauxiet en het heeft heel veel bauxiet. Suralco zit daar. En het is in het district Marowijnen. Dicht bij Albina, kan je zeggen. Ja. En Mongo was vroeger een heel leuk district. En is het nu niet leuk meer? Nou, niet meer. Het is een beetje verpauperd en daarom proberen... Hoe komt dat? Er zijn heel veel mensen verhuisd. Er was oorlog daar. Je weet het nog, jaren 80, 82 was er oorlog. En er zijn heel veel mensen verhuisd. Suralco draait nu niet meer optimaal. En de huizen zijn verkocht. En dus de mensen hebben het zo gelaten. En Suralco die doet niet zoveel meer op Mongo. Dus eigenlijk zijn de werknemers weg. Ja. Maar nu is toch, als ik begrijp, is toch de infrastructuur is toch verbeterd. Er is toch een weg die loopt van Paramaribo naar Mongo? Jawel, dat is de Oost-West verbinding, die was er al lang. En ze hebben nu een wegen weer gemaakt van Mongo naar Albina. Dat het een beetje bereikbaar is, begaanbaar is. Want tijdens de oorlog was alles stuk. Ja. En de mensen hadden een beetje moeilijk tijdens de oorlog. Dus mijn zus woont nog steeds op Mongo, tot nu toe. Een paar kennissen wonen nog Heb op je Mongo. het contact nog met haar? Ja, nog steeds. En als ik naar Suriname ga, ben ik ook altijd in Mongo. Goed zo. Nog even, toen ben je verhuisd weer naar Paramaribo. Ja. Je bent daar op de Mulo school gegaan. Ja. En
Wanneer is het bij jou opgekomen om naar Nederland te komen? Nou, ik zou u zeggen, toen ik in Suriname was, jong meisje, alles ging goed, ik had het niet moeilijk. En ik leerde mijn man kennen. En die zei dat hij naar Nederland gaat. Ik zeg, Nederland? Wat ga je in Nederland doen en zo, weet je wel. We hadden het goed, dus ik dacht helemaal niet aan Nederland. Je hoorde wel Nederland. En hij zou verder komen om te studeren. Hij zat in de elektrotechniek. Zodoende leerde ik hem kennen, praten en zo. We zijn getrouwd in juni, 30 juni aanstaande. Ze hebben 30 jaar getrouwd. Nou, gefeliciteerd. Ja, en hij kwam eerder en begon te werken. Ik kwam 6 maanden daarna weer in Nederland en dat was in 1971. En waar kom je in Nederland aan? In Amsterdam, Stadely de buurt. Ja. Hetzelfde buurt waar ik nu woon. Oké, ja. Kijk eens aan. Dus je bent vast bewoonster van Westerpark. Ja. Goed. Ja. Wat is wat heb je meegenomen uit je jeugd naar Nederland? Wat kan je de kijkers vertellen van wat je daar, jouw ervaring, jeugd in Suriname en dat je hebt meegenomen naar... Nou, ik heb heel veel meegenomen. Ik loop nog steeds met de ideeën waar ik ben opgegroeid in Van Dijk bij mijn oom. Iedereen kende hem. Trouwens, ik woonde ook in Van Dijk, hoor. Ja. Iedereen kende oom Pisijp. En daar had je dat hij, die man was echt cultureel bezig, hè? En maatschappelijk ook bezig, toneel, zang, dans. En ik denk dat ik die dingen heb overgenomen van mijn oom, zowel politiek. Dus ik heb heel veel van mijn jeugd meegenomen naar Nederland. En ik heb ermee geleefd eigenlijk. En het kwam er nog niet uit. Dus nu pas zie ik dat de dingen die ik toen in mijn jeugd heb meegenomen naar Nederland nu uiting krijgen in bepaalde activiteiten die ik organiseer. Wie is of was de belangrijkste persoon in jouw leven? Mijn vader en mijn moeder. Vertel eens even. Nou, mijn moeder heb ik altijd, ik heb haar gewaardeerd altijd. Mijn vader woonde in de stad en wij woonden op Mongo, ze woonden niet meer samen. En mijn moeder heeft 3 kinderen, mijn broer, mijn zus en ik. En ze heeft altijd keihard gewerkt om ons groot te brengen. En dat heb ik altijd van de gewaardeerd. Je weet vroeger, de mensen werken bij Suralco, schoonmaakster. En ik zou je zeggen, wanneer ze de slipje krijgt voor het night, eten we altijd koepschap, hè? In de Javaan. Ja. Altijd. Kijk, we gaan lekker eten. Ja. En dat heb ik verder gewaardeerd. En ze ging ook kleren wassen en strijken. Speciaal om ons op te voeden, ja. Ben je boos te krijgen? Ja. Wanneer? Nou, men kan me boos krijgen als je heel erg voor me gaat liegen. Als ik weet dat ik het niet heb gedaan en je zegt toch dat ik het heb gedaan, dan kan ik heel erg boos worden. Ja. En als je boos bent, wat kan er gebeuren? Wat er kan gebeuren? Nou, niet veel hoor, maar ik kan goed uitspringen. Okay, ik begrijp het. Ik kan goed met mijn mond praten. Ja. Dus je bent naar Nederland gekomen met je man samen? Nee, mijn man was eerst. De man was eerst. En dan was jij later. En hoe is nu de gezinssituatie? Nou, we hebben 3 kinderen en ik heb ook een kleindochter. Je weet, ik ben altijd zo openhartig, zeg ik tegen mensen. En ik zeg tegen mensen, als je wat van Sonja Paal wil weten, dan moet je er echt vragen. Je moet niet aan een buurman of een buurvrouw gaan vragen. Die zegt het altijd verkeerd. Maar daarom heb ik Sonja uitgenodigd in mijn programma. Ja, ik ben blij en dat zal ik de mensen niet vertellen. En hoe Sonja echt in elkaar zit. En mijn man is gekomen, ik was getrouwd, ik had een kindje, Maureen, die is in Suriname geboren. Ze was 4 maanden en moest ik haar achterlaten. Ik heb haar achtergelaten bij mijn zus en ik kwam hier. Huilen, ik kon niet komen. Het was een drama om hier te komen om je kindje achter te laten. Maar zoals is goede opvang dus. Ik ben gekomen,
We woonden op kamers. En je weet, vroeger woonde je op kamer. Je moet alles beneden doen of naar het badhuis gaan. Mijn man en ik hebben keihard gewerkt. Hij heeft gewerkt bij de eerste baas en nog steeds is hij daar, hoor. Bij dezelfde baas Nou, is hij kijk eens daar. aan. Dat is Dus toch... van 30 jaar. En je weet, alle levens hebben zijn ups en downs. Ik had een heel goed leven. Ik heb een goed leven nog steeds. Maar je weet, altijd zijn er sluipers die proberen jouw leven te vernietigen. Wat bedoel je met sluipers? Duivels. Ik zie de mensen als duivels die weten dat mensen als duivels? Sommige mensen wel. Dus ik zeg de duivelgedaante. Ze komen in een duivelse gedaante. Kijk, ik ga vaak naar de kerk. En ik zeg altijd, Satan heeft soms de overhand. En dat mag niet gebeuren. Ik zeg altijd, maar niet bij jou? Nee, niet bij mij. Ja. Ik probeer zoveel mogelijk goed te leven met mensen. Ik wil ook mensen geen pijn doen. Omdat ik weet, zeg, als je iemand pijn gaat doen, dat het weer terugkomt. Ja. Het komt zelf naar jou toe terug. En dan zo heb je dat je leven verstoord wordt door bepaalde mensen met hun denkwijze. Maar goed, ik denk dat soort dingen die gebeuren. Ja, en ik denk dat verleidt jou toch niet om je koers. Want je vertelde van dat je wat je uit je jeugd hebt meegenomen, toneel, kunst en zang en dat soort dingen, dat je dat hier in Nederland wil gaan toepassen. Ja. Die dingen wat men nu probeert, dat zal jou... Nee, helemaal niet. Het verstoort me niet. Integendeel heb ik heel veel meelijden met de mensen die denken dat ze dan wat ze gedaan hebben, zoals ik heb het gedaan. Dus nee. Mensen hebben jou pijn gedaan? Jawel. Ja. Ze hebben me pijn gedaan. Maar ik heb ze ook vergeven, de mensen die me pijn hebben gedaan. De mensen die mijn gezinsleven verstoord hebben. Ja, maar het is nu weer in orde? Jawel hoor. Het gaat gewoon goed. Goed, oké. Dan zeggen wij van als dat zo in orde is. Hoe is de studiesituatie dus toen je hier kwam geweest? Hoe is jouw verloop tot nu toe? Wat studie betreft. Ja, ik kwam hier in Nederland en ik had mijn Romilo-diploma. En ik ben begonnen, toen ik kwam ben ik begonnen in een zo'n, hoe noem je dat? Ze gingen inpakken. Oh, als dus inpakster? Inpakster ben ik begonnen. Bij de lopende band? Oh, lopende band. Ja. En dat was ook niks voor mij. Ik ben toen naar een bekende uitzendbureau geweest hier. En daar heb ik mee... Nou, je mag wel zeggen welk uitzendbureau dat is, hoor. Randstad Uitzendbureau, dat is heel lang geleden. Geen Collard Holland? Nou, die was er nog niet, nee. Okay, ja. En daar heb ik ben ik verder gaan leren typen. En van daaruit heb ik gewerkt voor het uitzendbureau. En ik ben toen weer in de verpleging gegaan. Want in Suriname was ik ook bezig met de cursus. Ik ben in de verpleging gegaan. Ik heb 15 jaar gewerkt in de verpleging. Verschillende ziekenhuizen en ook verschillende bejaardentehuizen. Maar op een gegeven moment kom je met je eigen mensen in aanraking. Wat bedoel je met eigen mensen? Met Surinaamse mensen. Jaren 70 tot 71 waren we net een hecht familie als we elkaar ontmoeten. Hè? Ja. Dus je kwam met je eigen mensen in een aanraking en bepaalde vragen komen. En je ziet dat je bepaalde dingen wilt doen, maar je kan niet, want je moet een diploma hebben. En als je geen diploma hebt, dan lukt het niet. En ik was zo gedreven om echt dingen voor de mensen te doen. Later dacht ik, nou, weet je wat, ik heb niet genoeg aan een Milo-diploma. Ik ben verder gaan studeren. Ben ik in Den Haag aan de hogeschool gaan studeren daar. Ik heb multi-ethische studie gedaan. Ik heb gekozen voor het maatschappelijk werk. Ik heb opbouwwerk gedaan en cultureel werk. En afgestudeerd in het maatschappelijk werk. Zodoende ben ik verder gegaan met het maatschappelijke vlak. Als je zo vertelt dat je hebt je opgewerkt, de studie afgemaakt en dan, hoe is het verder gegaan? Nadat je de studie hebt afgemaakt, hoe is het verder gegaan? Ben je in een verpleging gebleven? Of, Nee, ik ben eruit gestapt en ik heb een mevrouw ontmoet. Wie is dat? Mevrouw Tara Udrasing Pharma. Die heb ik ontmoet. Want ik liep stage bij haar. Bij een Surinamers
we noemden het toen gedoogd. Hè? Toen waren we toen gedood bij de Surinaamse... Dus de mensen die kwamen vanuit Suriname met problemen. Informatiepunt. Als een informatiepunt. Ja. En daar heb jij onder leiding van mevrouw Tara de mensen opgevangen. Ja. En dus daar is in feite bij gestart in het maatschappelijk gebeuren. Ja, daarvoor aan. Maar dit was echt heel anders. Hè? En, hoe anders? Het was anders. Ik hielp de mensen meer met de sociale diensten. En ik werkte bij de jeugdpolitie. En dan hielp je anders. Je hielp de mensen ander soort problemen. Maar toen ik met mevrouw Farma in contact kwam, toen heb ik de andere kant gezien. Ook dus om de mensen die uit Suriname te komen, om hun te helpen, medisch, om ook een verblijfvergunning te krijgen, naturalisatie, noem maar op. Dus, en dat doe je niet meer nu? Nee, dat doe ik niet meer. Dat is jammer. Nou, ik heb het nou eigenlijk druk met andere dingen. Ik geef de mensen wel informatie. Ik verwijs ze wel naar een informatiepunt, maar ik doe het zelf niet meer. En wat doet u nu? Nou, nu werk ik als een jongerenwerkster bij BZO. En ik heb daar voorheen ook bij Kwaku gewerkt. Maar wat is BZO? BZO is een maatschappelijke organisatie in Amsterdam Zuidoost. En daarbij als jongerenwerkster. Coördinator, activiteitencoördinator ben ik. Ja, en maar werk je in Zuidoost of is er een dependance waar je werkt of hoofdkantoor van BZO? Nee, ik werk zelf in Zuidoost in Holendrecht. Ja? Ja. En hoe gaat dat? Nou, het gaat goed. En, ik heb heel wat jongeren. En daar proberen wij de jongeren zoveel mogelijk de dingen bij te brengen die we denken. Dat ook de ouders, met hun praten. Ze hebben vrije tijdsbesteding. We proberen nu internet voor ze te krijgen. Om daar te gaan leren, om te gaan met internetten. En de dingen die ze zelf leuk vinden. Dus als we nu zo gebabbeld hebben, kan ik de vraag stellen van... wat zijn jouw successen? Je hoeft niet bescheiden te zijn. Ik ben niet bescheiden, nee. Maar kijk, mijn succes is eigenlijk dat ik een stichting heb. Stichting Mongode. En ik vind dat ik het als vrouw, als één persoon dan, heel goed heb gedaan om een stichting in leven te roepen. Ja, mevrouw Paal, ik denk van dat u hebt toch ook u was toch ook raadslid of niet? Ja, was ook raadslid. Maar waarom zegt u dat niet? Nou, dat we langzaam gaan. Oké, nee, maar goed. Oké, ik vertelde want u vertelde van, ik heb dit en ik heb dat gedaan, maar dat hebt u niet genoemd. Maar ik dacht, hoe komen we kijk, een soort bescheidenheid, zie het mij. Maar nee, ik ben niet zo bescheiden. Maar anyhow, ik vertelde u, ik kwam in aanraking met mevrouw Tara Boudazin Farma. Ja. En van daaruit ga je met Tara lopen. En als je met Tara loopt, leer je zoveel. Op een gegeven moment heeft ze me ontdekt. Zegt, nou, ik dacht dat jij zo zijn om in de politiek te zitten. Want jij kan goed in je mondje roeren als het moet. Ik zeg, nou, politiek. Ik zeg, nou, ik denk het niet. Ze zegt, jawel. Dus ik heb zo een beetje cursus gevolgd over politiek. En ik ben in Westerpark terechtgekomen. GroenLinks zat ik daar. Ik heb het 2 termijnen gedaan, dus 8 jaren. Nou, en hoe... Het was goed. Ja? Ja, in het begin vond ik het goed. Ik was enige zwarte vrouw in de raad daar. Ja. En op een gegeven moment dacht ik, ging goed tekeer, ja, maar omdat ik tekeer ging in de zin dat ik zag dat de dingen niet gebeurden hoe ze moesten. Hè. Welke dingen bijvoorbeeld? Kan je iets noemen? Ik zeg bijvoorbeeld, er wonen zoveel Surinamers in Westerpark. Er zijn organisaties in Westerpark. En de politiek in Westerpark, die gaf niet genoeg, of die gaf niet de juiste steun die ze moesten geven aan de Surinaamse organisaties. En als je daarover gaat praten, dan vinden de mensen van de politiek en ook de ambtenaren dat zij het zelf moeten doen met wat ze hebben. Wat gebeurt er vandaag de dag? Zie je dat echt geen maatschappelijke Surinaamse organisaties meer in Westerpark zijn. En dat is heel jammer. Heel jammer. Is dat niet... men had toch een allochtone beleid of hoe heet het? Platform, allochtone platform. Ja, nee, maar goed, ik heb begrepen dat er was toch een beleid vanuit Den Haag van...
migrantenbeleid of dat soort dingen. Was dat niet dat men dat in het leven heeft geroepen om de problemen die je daarna aangaf, of om die op te lossen? Ja, ze hebben het in leven geroepen, maar volgens mij heeft het van geen kanten gewerkt, dacht ik hoor. En zo te zien. Want kijk, ik zeg altijd, ook als Surinamers hebben we ook veel fouten gemaakt. We hebben ook veel fouten gemaakt door niet elkaar te versterken, door niet elkaar te ondersteunen om de dingen samen te krijgen. Kijk, hadden we dat gedaan, dan dacht ik dat we veel beter hier in Nederland de dingen voor elkaar konden doen. Dus gegeven moment zeg ik... Maar zijn er veranderingen te merken, wat jij zegt over die samenwerking? Nou, toch niet. Nou, ik vind het niet zo echt nog. Het moet nog komen. Doe je daar wat aan? Ik probeer dus zoveel mogelijk de mensen te krijgen om samen te werken. Ik probeer men vindt dat ik te veel praat, zegt men. Maar Wie is men? Mensen. Als ik zeg mensen, dat zijn de mensen, onze eigen broeders en zusters. Die vinden, als ze praat te veel. Nee, ik praat niet veel. Ik weet precies waarom ik praat. Ik praat omdat ik denk dat mensen toch gaan luisteren. Ja. Naar wat ik zeg. En als je blijft praten, dan denk ik, gaan ze zich gaan realiseren, ze heeft gelijk. We moeten gewoon de dingen samen gaan doen. Maar is het niet zo dat, jij zegt over de bundeling, hè? Ja. Doe je daar wat aan of zeg je van, je praat met mensen en je praat met mensen en je blijft doorgaan? Ik bedoel, maar is er een bepaalde erkenningspunt dat je zegt van mensen, we moeten toch naar een bepaalde eindpunt gaan? Zoek je andere contacten of is het blijft het bij het praten? Nee, het blijft niet bij het praten. Kijk, ik zeg altijd als je praat. En van het praten komen de mensen naar jou toe en daaruit kan je gaan bundelen. Er zijn zoveel organisaties in leven geroepen waar mensen bij elkaar kunnen komen om te bundelen. Ik heb ook een club in leven geroepen, Top 40 Tigers. En daar zie je ook dat de mensen komen en we gaan bundelen. We hebben een heel programma wat we in het jaar 2000 willen doen. Door de mensen bij elkaar te krijgen, door te proberen trainingen te doen voor de mensen, zodat we het weer over kunnen dragen aan hun kinderen. En we roepen ook andere organisaties op die al bezig zijn om ons daarin te ondersteunen. En van daaruit komt die bundeling, denk ik. Ja. Door mensen op te roepen als er iets is wat een Sanamang heeft georganiseerd of wat iets is dat goed is voor de gemeenschap, dan denk ik dat je de mensen bij elkaar roept om daar ook hun steun te geven. En dan denk ik dat die bundeling zal komen. Ik wil uw mening horen over de multiculturele samenleving. Vindt u dat wij hier in Nederland, in het bijzonder Amsterdam, in een multiculturele samenleving zijn? In de zin multiculturele, verschillende nationaliteiten bij elkaar zijn, is het wel multicultureel. En is dat uw multiculturele samenleving? Of hebt u een andere invulling voor? Nee, ik heb geen andere invulling voor. Dus als we bij elkaar zijn, verschillende nationaliteiten? Ja, dat multi. En dat is multi? Ja. En dat is genoeg? Het is niet genoeg. Wat moet er dan aan veranderen? Er moet, denk ik, een verandering in komen doordat we meer gaan doen dat die multicultureel meer één wordt. Dus meer inhoud krijgen? Ja, meer inhoud. En inhoud in welk opzicht? Alle soorten opzichten, maatschappelijk, sociaal, noem maar op. Ja, en vindt u dat wij, want u zei daarnet dat u met andere organisaties praat en zo, wordt daarover ook gepraat? Jawel hoor, als we praten we over Bondru Meka Krachtigro, zegt men. Het is een nieuwe item van ons van het vorig jaar van de heer die dacht ik, Bondru Meka Krachtigro. En dan denk ik, als je gaat praten, dan zie je ook dat er niet alleen maar Surinamers, maar ook andere mensen, dus andere nationaliteiten, en bij elkaar komen, bij een komen en de cultuur. Van de cultuur willen leren en van de cultuur willen overnemen. En ik denk als mensen dat een beetje gaan doen en respecteren, dan denk ik dat de samenleving een beetje anders kan worden. Een volgende vraag. Hoe ziet onze jongere positie, onze jongeren
in Nederland. Dus allochtone jongeren, dat is zo'n geweldig woord. Maar goed, zullen het maar blijven gebruiken. Een positie in het gebeuren. Hoe zie je dat? Nou, ik denk dat wij als ouderen heel veel werk hebben te doen. We zijn eigenlijk al een beetje laat. Maar als wij zo door blijven gaan, dan hebben de meeste jongeren van ons geen toekomst. In de zin dat, en ik zelf met jongeren werk, dat je ziet dat de jongeren heel vroeg al, 12 jaar, al aan de drank zijn of al gaan blowen. En dan weet ik dat er zoveel ouders zijn die hun best doen en die de opvoeding ook doen. Maar wanneer de jongeren buitenshuis zijn, dat ze heel ander soorten gedrag hebben. En ik denk dat de organisaties, de maatschappelijke organisaties waar jongeren komen, daar heel veel moeten in gaan steken dan, om deze jongeren op te vangen, hun de juiste weg te wijzen, hoe we het dan beter kunnen doen, gezamenlijk met de ouders. Ik zeg ook altijd, als we wat organiseren voor jongeren, ook op school, zie je heel weinig ouders, en als ik praat, dan praat ik meer over mijn Surinaamse mensen. Ja. Heel weinig Surinaamse ouders die dan op school gaan, ouderavond bezoeken of naar koffieuurtjes gaan. Ik vraag mij af, hoe kan dat? Jouw kind zit op school, maak even 5 minuten tijd om even met de docent te praten hoe het met het kind gaat. Dus die dingen moeten wij veel meer gaan doen. Ik mag Sonja zeggen. Ja. Sonja, ik wil vragen of je in die camera de boodschap wat je nu aan de ouders, als je een boodschap voor die ouders hebt, in die camera. Ja, ik zeg altijd Bradangasa, dus ik noem altijd mijn Surinaamse mensen Bradangasa. We zijn nu in het jaar 2000. Als je zo naar de jongeren kijkt, ik weet dat ouders hun best doen. Want allemaal willen wij dat onze kinderen op het goede pad komen. Maar let op je kind. Kijk wat hij of zij thuis brengt. Kijk hoe hij of zij zich gedraagt. Want soms kunnen ze zich terugtrekken en dan is er iets wat ze dwars zitten. Kijk hoe je kind zich manoeuvreert. Als er iets niet goed is, praat tot je kind. Want dingen kunnen kinderen heel veel dwars zitten. Ga en maak moeite om te praten met een docent. Als het niet goed gaat met je kind, dat je vroegtijdig kan oppakken. Ik zeg dit omdat ik nu kinderen heb, maar dit zijn 3 grote kinderen die het ook goed gedaan hebben. Doordat ik ook goed gekeken heb wat mijn kinderen altijd deden. En waarom, als ik het kan, kunnen jullie het ook. Dus alsjeblieft, als we niet grijpen, dan gaat het verkeerd. Als je kind van 16, 17 jaar jou komt zeggen, maar ik ga met vakantie, dat kan niet. Vraag, hoe kom je aan geld? Van waar heb je die ticket? Dan moet je als ouders gaan denken, het zit verkeerd. Dus ouders, vader, moeder. Al is vader niet thuis of moeder niet thuis. Vader is ergens anders. Vader, kom en praat met je kind. Geef ook je liefde aan je kind. Een kind heeft liefde nodig. Sonja, als je dat niet doet. Ik kan me voorstellen dat mensen zeggen dat je veel praat. Maar ja, dit vind ik heel goed. Ik hoop kijkers dat de boodschap die Sonja nu heeft gedaan, de boodschap naar jullie toe, dat jullie dat zullen oppakken. Want u ziet een vrouw bij mij zitten die weet waarover ze praat en waarmee ze bezig is. Sonja, dan gaan we verder met het gesprek. Ja. Je hebt in de politiek gezeten. Ja. Wat vind je van de politieke partijen in Amsterdam? Nou. Nee, ja, ik bedoel, kijk, als je. Geef maar wat je van vindt. Nou ja, kijk, ik heb toen in de politiek gezeten. Ik heb voor GroenLinks gekozen. Dan zou je vragen waarom GroenLinks? Omdat daar GroenLinks is. Nee, ik heb ook gekeken hoor. Ik vond toen die tijd dat GroenLinks heel veel deed voor niet-Nederlandse mensen. Ik zeg geen allochtonen, het hoort niet van het woord. Niet-Nederlandse mensen. En toen dacht ik, nou, als ik me daar aansluit, dat ik ook misschien wat kan betekenen voor die mensen ook. Partij van de Arbeid, ja, het is Partij van de Arbeid. Surinamers zijn hier gekomen met het idee van Pengel, Den Uyl. En Surinaamse mensen stemmen maar op naam.
weet je, van naam. En de meeste Surinaamse mensen stemden voor Partij van de Arbeid. En als je soms vraagt waarom Partij van de Arbeid, en vraagt ouderen, dan zeggen ze, ja, Den Uyl. Weet je wel, net een Suriname, NPS, Pengel. Ja. Dus zo ging het hier door. Ja, D66 dat was mijn vroegere partij. ja, ik heb nooit van D66 gehouden. Ik vond het een elite groep. Dus ik dacht, hoe kan jij als zwarte man in zo'n elite groep zitten? Nee, maar echt, D66 en VVD, die vond ik wel elite groepen. Ze waren ook, en zij waren meer voor de mensen, middenstanders. Hè? Dus ze waren meer voor mensen met poen, dacht ik altijd. Maar GroenLinks, Partij van de Arbeid, die waren meer voor de mensen die beneden de, weet je, de klasse zaten. Ja. En daar heb ik naar gekeken. En Van GroenLinks heeft mij aangetrokken doordat ze veel voor de niet- en de Nederlandse mensen deden. Ja. Oké. Wat zou je bijvoorbeeld andere mensen willen adviseren? Jouw ervaring die je gedaan hebt in de politiek, maatschappelijk. Wat zou je anderen die in de politiek willen gaan, willen adviseren? Nou, mijn advies zou zijn, als ze een partij kiezen, en er moet ook, men moet ook gaan kijken, toen de tijd waren we bezig met een zwarte partij. En ik heb ook zitten nadenken, zou het goed zijn om een zwarte partij te hebben? Het kan goed zijn. En ik denk dat dan, als de mensen goed gaan denken, als er een zwarte partij is, hoe wij gaan stemmen. En de mensen die in de partij zitten, de trekkers van de partij, dat ze ook een voorbeeld moeten zijn voor de andere mensen die moeten gaan stemmen. Maar mocht het zo zijn dat niet komt, maar ik hoop van harte dat het komt, wil ik ook mijn bijdrage leveren aan. Dus zou ik de mensen aanraden die in een andere politieke partij gaan, om eerst te kijken naar hun eigen zijn. De standpunten van een politieke partij. Want misschien de mensen die gaan, die weten niet dat er een politieke, hoe noem je, hoe bedoel je? Partij. Dus de kerndiscipline, partijdiscipline. En er zijn bepaalde structuren binnen de partij. Ja. En daarmee moet je je gaan aanpassen. Ja, moet je gaan aanpassen. Ik kon me niet aanpassen in de structuur. Dus op een gegeven moment leek het precies als ik alleen stond. Maar omdat ik niemand had die mij daarbij kon ondersteunen. Dan ga je alleen als eenmansfractie en dan win je het nooit van anderen. Want ze stemmen je zo weg. Maar is het niet zo, Sonja, dat wanneer men je nodig hebt in de partij, dat men daarvoor heel wat beloftes doen van de speelruimte die je gaat krijgen, Jawel. wat je allemaal kan doen. Maar wanneer je daar binnen bent, dan ervaar je het anders. Ja, dus daarom zou de mensen die nu in de politiek willen gaan, om hun te zeggen, goede afspraken te maken, op hun standpunt te blijven. En als het niet kan wat zij willen te doen voor hun mensen, dat ze echt erover moeten nagaan denken, als ze zo door moeten gaan in de bestemde politieke partijen die er zijn. Wat vind je van het gebeuren met betrekking tot een advertentie die Zuidoost heeft geplaatst, dat ze een zwarte stadsdeelsecretaris willen hebben? Wat vind je van die hele commotie om zo'n advertentie? Nou, ik heb het gehoord. Ik wou zelf erop solliciteren. Dat mag. Maar ik heb het niet gedaan. Ja. Nou, ik weet niet wat ik hierover moet zeggen. Wat ze willen bewijzen. Wie de stadsdeel. Ja? Dat ze een zwarte... Wat was het weer? Een zwarte stadsdeelsecretaris. Ik heb me eigenlijk niet zo erover verdiept, omdat ik dacht... Nee, maar de hele politiek van de centrale stad viel erover dat... hoe kan dat de autochtonen niet mogen solliciteren, enzovoort. Nou, kijk, ik vind het goed als er een zwarte stadsdeelsecretaris komt. Kijk naar de samenstelling van Zuidoost.
Dus de mensen die in Zuidoost wonen, waarom moet er een witte man daar zitten? Waarom kan er geen zwarte man daar zitten? En een zwarte ik vind vrouw ook. zwarte vrouw. Ik vind het goed ook. Ik vind het goed dat ze ook gezegd hebben dat er een zwart iemand moet komen. Dus ze hebben een stukje duidelijk gegeven over dat, kijk, wij bekennen kleur. Ja, we bekennen kleur. En zwart moet zijn. En er is zoveel zwart daar. Want als je kijkt, kijk even naar de stadsdeelkantoor. Er werken heel veel zwarte mensen daar. Maar hoeveel? Er wonen zoveel zwarte mensen. Er zijn 70 nationaliteiten bij elkaar, dacht ik, hè, in Zuidoost, als ik het goed heb. En de ambtenaren, de mensen in de politiek. Ik kan de zwarte mensen zo eruit halen. Het moet meer worden. Meer worden. Dus om even terug te komen op mijn vorige vraag, of daarvoor, over de multiculturele samenleving. Dus jij zei van dat het samenleving van nationaliteiten. En nu raak ik een punt dat ik zeg van, is dit niet een punt waarover wij moeten gaan nadenken? Jawel, we moeten erover nadenken. Ik zeg, kijk, de nationaliteiten zijn bij elkaar. Het is een punt waarover we moeten nadenken. Hoe we gaan samenleven, hoe we gaan samenwonen, hoe we gaan werken met elkaar. En hoe we met elkaar omgaan. Dat is een punt waar we nog steeds aan moeten gaan werken. Ja. Is het zo dat u in het werk wat u doet, ik denk dat u in aanraking komt met alleen allochtone jongeren? Of de meeste zijn allochtone jongeren. De meeste zijn allochtone jongeren. Ja. En is dat verkeerd dat men gewoon u bijvoorbeeld zet op zo'n groep? Of dat men zegt, want men zegt van, waarom geen witte? Ik bedoel, wat vindt u daarvan? Dat men zegt van, een witte kan het ook doen. Een witte kan het ook doen, maar op een heel andere manier dan ik het zou doen met mijn zwarte kinderen. Kijk, we hebben opvoedingspatronen. Als ik praat over Surinamers. Hè. Wij als Surinamers hebben een opvoedingspatroon. Ik zie ook dat ik ook andere collega's heb, wanneer de kinderen er zijn. En wanneer ik iets zeg, dan weten ze precies. Ik kan alleen zo met mijn oog kijken. Dan weten ze precies wat ik bedoel. Ik praat gewoon met mijn oog. Of ik kijk ze gewoon strak aan. Dan weten die jongeren precies. Ja. Zeg, ik doe iets verkeerd. Maar als mijn collega gaat praten, dan hebben ze voor lol. Ze hebben gewoon lol. Ze maken gewoon lol. De manier hoe jij ze beaamde, dat krijgen ze ook thuis. En dan weten ze precies dat er iets niet goed is. Dus op dit moment denk ik, als ik u zo hoor praten, heel veel plezier in het werk wat u nu doet. Wel, ik heb heel veel plezier. De kinderen komen, ik geef ze wat en ik heb heel veel plezier in mijn werk. Ja. Ja. Ik denk dat we langzaam naar het eind van dit gesprek toe gaan. Suriname, Nederland. Als ik dat zeg, wat vult u in? Suriname, Nederland. Invullen. Hoezo invullen? Oké. De relatie Suriname-Nederland. Nou, we zijn onafhankelijk. Suriname is onafhankelijk van Nederland. En ik denk, het is jammer dat de relatie verstoord is door bepaalde punten. Maar ik denk als je onafhankelijk bent, en ik denk als je uit huis gaat van je moeder of vader, dat je toch moet proberen zelfstandig jouw leven op te pakken en zelf je dingen te doen. Lukt het niet, dan moet je toch proberen af en toe wel te kloppen aan bij papa, mama of tante, maar die kunnen jou niet meer helpen. Dus ik denk Suriname is onafhankelijk, ze moeten het zelf oplossen met de ondersteuning van de Surinamers die hier wonen. Ja. Dan ga ik dan gelijk daarop inhaken. Surinamers in Suriname en Surinamers in Nederland. Daar moet heel veel aan gebeuren, de Surinamers in Suriname en de Suriname in Nederland, dat de verstandhouding van die twee groepen beter wordt. Want wanneer de Surinamers van Nederland naar Suriname gaan, dan zijn ze net vreemden. Maar hoe komt dat? Ik weet het eigenlijk niet. Ik denk, als ik naar Suriname ga, ga ik naar huis. En ik denk ook dat de Surinamers daar zullen denken, nou, mijn zus komt naar huis, maar dat is het niet. Ze zien de Surinamers die hier wonen, met een Nederlandse nationaliteit of met een Nederlandse paspoort, als verraaiers, dacht ik. Zo'n gevoel heb ik.
Maar hebt u daarover gepraat met mensen die in Suriname die daar tegen zijn? Heb je daarover gepraat? Ja, en wat krijg je als antwoord? De mensen zeggen, ja, jullie hebben het daar goed en jullie zijn gevlucht. Ik zeg, nee, we zijn niet gevlucht. Maar hebben we het zo goed hier dan? We hebben het hier niet zo goed. We hebben het echt niet goed, want ik zal zeggen, als ik uit huis ga 's morgens, ben ik 's avonds weer thuis. Ik moet keihard werken om aan mijn centjes te komen. Dus zo goed hebben we het hier ook niet. Maar ik denk dat we, hoe zal ik het zeggen? We proberen toch het goede wat we in ons hebben, of het klein beetje wat we hebben, toch te delen met anderen. Maar zo goed hebben we het niet. Ik zal je zeggen, meneer Isaias, ik werk keihard om aan een beetje centjes te komen. Ik denk dat de meeste Surinamers ook keihard werken. Ja. Maar om even bij het punt te blijven over de Surinamers in Suriname en de Surinamers in Nederland. In 2000 denk ik van dat, u zei het al, moet veranderen. Ja, moet veranderen. En hebt u een idee dat u denkt van wat we kunnen doen om die verstandhouding? Want ik denk dat de Surinamers hier en de Surinamers daar, dat we elkaar nodig hebben. Ja. Om het land Suriname verder tot ontwikkeling te brengen. Ja. Hebt u misschien een idee dat u zegt van, als we dit doen of dat kunnen we proberen, dat het misschien zal veranderen? Nou, ik heb zoveel ideetjes hierover hoor. Doe maar één. Ik denk dat het niet hier moet gebeuren. Er moet iets gebeuren in Suriname. En wat? En dat we massaal ergens gaan in een heel groot open veld als ze naar mangs met elkaar. En met elkaar praten. Elkaar, ja, hoe zal ik het zeggen? Net als oudja wanneer je zo een lekker chutwatra maakt. Ja. En dan gaan we naar Suriname, we praten met elkaar. We baden elkaar, we praten met elkaar. We praten met de moeder aarde. Want ik denk dat we heel ver terug moeten gaan. Als we met elkaar samen moeten gaan leven. Want doen we dat dan niet? Ben je bereid om zo'n initiatief te ondernemen? Ik zou mee willen hebben, maar het verstand om het te doen, heb ik niet. Dus ik denk de mensen... Dus als er zoiets naar jou toe komt, dan ben je bereid om aan mee te werken. Ja, en jouw idee dus in een bepaalde situatie kan vertalen. Jazeker. Ik hoor je daaraan. Ja hoor, Wanneer mensen dat willen doen, dat wij dat jij een bijdrage aan zal leveren. Ja hoor, dat moeten we gaan doen. Oké. Sonja, ik wil doorgaan tot morgen, maar je weet, bij de televisie zijn er bepaalde tijden vastgesteld. En we naderen het eind van dit gesprek. Maar voordat ik dat doe, vraag ik jou van, waar wil je 65ste jaar, dus jouw pensioen, waar wil je dat doorbrengen? In Suriname. Ik zet het volmond Suriname, omdat ik heb gekozen om oud te worden in mijn eigen land. Oké. Sonja, dus nogmaals, voordat ik nog afsluit, even naar de kijkers toe. Wat voor boodschap heb je in het jaar 2000, in het bijzonder aan de Surinamers in Nederland? Ga je gang. Ja, Surinamers in Nederland, Bradangasa. Kijk, en het is nu 2000, we gaan allemaal in dit eeuw, hè? Dit is het. Ja. In de 21ste eeuw gaan wij allemaal dood. Dus hou rekening, zeg, we moeten elkaar lief hebben. We moeten elkaar begrijpen. We moeten elkaar eigenlijk meer gaan knuffelen. We hoeven geen ruzie te maken met elkaar. Het is niks voor nodig. Het enige wat ik zal zeggen, als je iemand wil helpen, help. En ga niet verder praten. Als je verder wil praten, doe dat niet. Ik weet niet hoe ik het moet uitleggen. Maar help elkaar. Ga niet te veel praten over anderen. Want dat doen we erg. Ik weet niet als ik een beetje Surinaams mag zeggen. Ja, je mag Surinaams. Ik zal het vertalen. Taki, zou we doen aan ons revi. We affronten ons revi. Doe dat niet meer. Laat ons eigenlijk zeggen, alles wat anderen doen, laat ons ondersteunen. En als je niet kan, doe dat niet. Dan heb je toch geen recht tot spreken.
Maar als je het doet, doe dan goed. Oké. Sonja, ik wil je hartelijk dank zeggen dat je bereid bent geweest om hier in de studio Kleurnet te willen komen. Ja. Ik vind het heel plezierig met jou te praten. En ik wens jou veel succes in jouw werk. In alles wat je wil ondernemen in het jaar 2000. Dat mag uitkomen. En als je met mij iets wil doen, kan je altijd je wijdmenten bereiken. Ja. En nogmaals, hartelijk dank. U ook bedankt. Okay. Kijkers, u ziet het. Ik heb met een vrouw gesproken. Een vrouw die uit de samenleving komt. Ze heeft verteld, eerlijk, open, waarmee ze bezig is. En ik denk van, mijn programma is een programma waar ik mensen als Sonja Paal voor het voetlicht wil brengen. Dat de samenleving weet dat zulke mensen er zijn. En de boodschap die zij heeft gegeven van vandaag in mijn programma, ik denk dat het duidelijk is. Ik hoef niet te herhalen. Maar kijkers, ik wil u dank zeggen dat u bereid bent om te kijken naar mijn programma Emile Ontvang. Ik dank u en tot de volgende keer. Dag.